Nederlands heeft mijn leven veranderd. Hallo en welkom bij onze podcast. Ik ben Marcus en ik ben blij jullie weer te begroeten. Deze aflevering wordt niet te lang. Iemand schreef dat de vorige afleveringen te lang en saai waren. Daarom brengen we vanaf nu meer afwisseling. Voor ik het vergeet, naast mij zit Lotte. Hallo allemaal. Ook als deze aflevering korter is, blijft hij heel informatief voor jullie. We hebben vandaag een sterk thema. Het gaat erom hoe Nederlands ons leven heeft veranderd en over ons pad met de taal. We tonen hoogte- en dieptepunten. Marcus, begin jij met jouw verhaal. Graag. Ik begin met mijn diepste dal. 6 jaar geleden kwam ik hier aan. Ik sprak geen woord Nederlands. Ik had geen baan. Alles was nieuw en luid. Ik stond eens in de supermarkt en kon niet eens om brood vragen. Mijn gezicht werd rood. De verkoopster begreep me niet. Ik voelde me klein, bijna onzichtbaar. Dat deed pijn. Ik herinner me soortgelijke momenten. Toen, in 1990, waren er nog guldens en telefooncellen. Ik begreep niets, wist niet waarheen op het station en kende niemand uit Nederland. Ik voelde me vaak verloren. Maar op een dag dacht ik, als ik Nederlands leer, kan alles veranderen. Dat idee gaf mij kracht. Ik maakte een plan. Vandaag laten we jullie zien hoe zo'n plan eruit ziet. We praten over eerste stappen, fouten, successen en de grote doorbraak. Blijf dus luisteren. Misschien herkennen jullie jezelf in onze reis. Aan het einde hebben jullie hopelijk nieuwe motivatie. En we zijn benieuwd naar jullie verhalen. Wanneer hadden jullie je eerste kleine overwinning in het Nederlands? Schrijf ons. Lotte, kun je je eerste dag hier herinneren? Hoe voelde je je, alleen met de taal? Ja, zeker. Ik kwam aan op het Centraal Station. Ik hoorde omroepers, stemmen, stappen. Alles klonk als één groot geraas. Ik wilde alleen een kaartje kopen, maar ik kende de woorden niet. Ik wees met mijn vinger op het schema. De man achter het loket was vriendelijk, maar ik begreep hem bijna niet. Uiteindelijk kocht ik het verkeerde kaartje en reed ik de verkeerde kant op. Ik was verdrietig, maar ook vastbesloten dit nooit meer mee te maken. Dat klinkt zwaar. Ik had ook gênante momenten. Eens zocht ik een baan als ober. In het gesprek zei ik per ongeluk tablet in plaats van dienblad. De baas lachte, maar nam me toch aan omdat hij mijn glimlach leuk vond. Een goede glimlach helpt altijd, maar leren helpt nog meer. Daarom leggen we vandaag uit hoe we uit het dal zijn gekropen. We laten kleine vooruitgang en grote keerpunten zien. Precies. Straks praten we over de eerste stap, de beslissing. Maar eerst, Lotte, heb je een tip voor luisteraars die nog helemaal aan het begin staan? Ja, haal diep adem. Accepteer dat fouten normaal zijn. Elk fout woord is een oefening. Neem een klein notitieblok. Schrijf elke dag 3 nieuwe woorden op. Dat is simpel en geeft snel moed. Geweldige tip. Ik gebruikte toen plakbriefjes. Mijn keuken leek op een bondmuseum. Maar zo leerde ik de woorden kopje, bord en fornuis. Zie je, creatieve trucs helpen. Dus, lieve luisteraars, blijf nieuwsgierig. In de volgende ronde vertellen we hoe kleine stappen een routine werden. De eerste stap uit het gat. Goed. Laten we over de eerste stap praten. De keuze om te gaan leren. Ja, dit moment is belangrijk. Zonder keuze blijf je stilstaan. Ik herinner me het precies. Ik zat in de kleine kamer van mijn studentenhuis. Het was koud. Ik hoorde de huisgenoten lachen, maar ik begreep geen woord. Toen dacht ik, zo wil ik niet blijven. Ik pakte mijn telefoon, zocht een taalkursus en schreef me meteen in. Dat was mijn start. Sterk. Bij mij was het een brief van de gemeente. Ik moest formulieren invullen. Alles stond in het Nederlands. Ik herkende alleen ja of nee. Ik voelde paniek. Toen zei een vriendin, kom mee naar de avondcursus. We leren samen. Die hulp gaf me moed.
Moed is de sleutel. Maar de eerste dagen in de cursus waren zwaar. De docent sprak langzaam, toch begreep ik weinig. Lidwoorden zoals de en het maakten me gek. Ik dacht, waarom zijn er 2 woorden voor de? Oh ja, die lidwoorden. Ik plakte kleuren op elk woord. Blauw voor de, geel voor het. Mijn kamer leek op een regenboog. Maar het hielp. Goed idee. Ik schreef elk zelfstandig naamwoord met lidwoord 3 keer op. De tafel, de tafels, het mes. Na 100 woorden draaide alles in mijn hoofd. Toch zag ik ook vooruitgang. Op een avond in de les begreep ik een grapje. Ik lachte op het juiste moment. Dat voelde als een overwinning. Juist zulke kleine overwinningen dragen je verder. Mijn eerste succes was in het café. Ik bestelde een koffie in het Nederlands. De serveerster antwoordde en ik begreep haar. Ze glimlachte en zei dat mijn accent lief was. Ik liep weg en dacht, vandaag ben ik gegroeid. Luisteraars, denk aan jullie eerste overwinning. Misschien was het alleen een hallo in het trappenhuis. Dat moment telt. Maar voor de overwinning komt vaak angst. Marcus, was jij bang om te spreken? Ja, enorm. Ik vreesde elk gesprek. Ik oefende eerst alleen voor de spiegel. Daarna belde ik de inlichtingenlijn en stelde simpele vragen, alleen om hard Nederlands te praten. Mijn stem trilde, maar ik deed het. Ik schreef kleine dialogen op briefjes. In de metro las ik ze zacht. Daarna oefende ik met mijn buurman. Hij corrigeerde vriendelijk. Al snel durfde ik langere zinnen. In de cursus was er een regel. Elke dag moet iedereen 5 minuten vrij spreken. In het begin zeiden we alleen namen en hobby's. Na 2 weken konden we over onze dag praten. Dit ritueel brak de angst af. Routine is belangrijk. Ik zette vaste tijden. Elke ochtend 10 minuten woorden, 's avonds 1 lied in het Nederlands luisteren. Kleine blokken zijn lichter dan urenlang leren. Daar ben ik het mee eens. Ik combineerde leren met het dagelijks leven. Tijdens het koken zei ik hard, ik snijd de ui. Ik kookte pasta. Zo werd taal deel van mijn leven. Onze luisteraars kunnen dat ook. Beschrijf je handelingen hardop. Het klinkt raar, maar helpt echt. Nog een tip. Zoek bondgenoten. In de cursus vond ik een leermaat uit Polen. We ontmoetten elkaar in het park, dronken koffie en spraken alleen Nederlands. Als we naar Engels overschakelden, stopten we een munt in een spaarpot. Aan het einde kochten we daarvan taart. Dat is briljant. Straf en beloning tegelijk. Ik had een tandempartner. Zij wilde Spaans leren. We ontmoetten elkaar elke week. 1 uur Nederlands, daarna 1 uur Spaans. Beide profiteerden. Lotte, herinner je je jouw eerste Nederlandse boek? Ja, het was een kinderboek over een kleine draak. Korte zinnen, veel plaatjes. Ik las elke bladzijde 5 keer. Uiteindelijk kon ik het verhaal bijna uit mijn hoofd. Dat gaf me zekerheid. Bij mij was het een strip. Weinig tekst, veel beelden. Zo kon ik woorden in context zien. Belangrijk is materiaal te vinden dat plezier geeft. Leren mag leuk zijn. Absoluut. Anders houd je het niet vol. Ik luisterde ook veel Nederlandse muziek. Ik zocht de songteksten online en zong mee. Dat klonk vreselijk, maar was effectief. Ik danste erbij in de keuken. Beweging helpt het geheugen, denk ik. Samengevat. Kies. Stel kleine doelen. Bouw routine. Sta plezier toe. Klinkt simpel, maar het is werk. Toch betaalt elke geïnvesteerde minuut zich terug. De taal opent deuren, maar eerst moet je de klink vinden. De eerste stap is die klink. Mooi beeld. Lieve luisteraars, misschien zetten jullie vandaag je eerste stap. Begin klein. Maar begin. Wij zijn bij jullie. Schrijf ons je plan. Deel je trucs. Samen gaat het makkelijker. In het volgende deel vertellen we hoe we losse stappen tot een sterke routine maakten.
blijf luisteren. Routine en vooruitgang. Welkom terug. We praten nu over de dagelijkse routine en de langzame maar zekere klim. Precies. Na de keuze komt de vraag, hoe blijf ik volhouden? Ik maakte een vast plan. Elke ochtend las ik 20 minuten. Rond de middag luisterde ik een korte podcast. 'S avonds schreef ik 5 zinnen over mijn dag. Constant, niet extreem. Dat is slim. Ik koos ook kleine porties. 5 nieuwe woorden. Een mini-grammatica-taak, een liedje. De eerste weken merkte ik bijna geen vooruitgang. Maar na een maand gebeurde er iets. Ik stapte in de tram, hoorde 2 mensen praten en begreep plots het onderwerp. Het ging over het weer. Simpel, maar voor mij een vuurwerk. Dit gevoel ken ik. Je denkt, wacht, waren dat net echte Nederlandse woorden in mijn hoofd? Ja. Ik stapte uit de tram en glimlachte van oor tot oor. Luisteraars, onthoud, vooruitgang is vaak stil. Plotseling is hij er. Nog een deel van mijn routine was het taaldagboek. Elke avond schreef ik wat goed ging en wat moeilijk was. Na 3 maanden bladerde ik terug. Mijn eerste pagina's stonden vol fouten. Maar ik kon ze nu zelf zien. Dat gaf pure motivatie. Ik had een andere truc. Ik nam mezelf op. Ik vertelde in de telefoon hoe mijn dag was. 2 weken later luisterde ik de opname opnieuw. In het begin klonk ik als een robot. Later werd mijn stem vloeiender en levendiger. Geweldige methode. Je ziet je eigen groei. Je hoort het, beter gezegd? Klopt. Al snel kwamen er nieuwe vrienden. In de taalkursus gingen we na de les naar een bakker. Daar oefenden we bestellingen. Iedereen kocht een broodje, altijd in het Nederlands. De verkoper kende ons project en hielp ons vriendelijk. Zo wordt leren sociaal. Ik sloot me aan bij een koor. Ik hou van muziek. Daar moest ik teksten uit het hoofd leren. De andere leden hielpen mij met uitspraak. Na de repetities dronken we thee en praten. Dat was echt dagelijks leven, geen klaslokaal. Vrienden zijn mest voor taal. Je wilt je uiten, dus groei je. Mooi gezegd. Ik merkte ook dat fouten minder belangrijk werden. Als mijn koorvriendin lachte, was het geen uitlachen. Het was samen ontdekken. Fouten zijn bouwstenen. Zonder hen komt er geen huis. Marcus, herinner jij je eerste echte telefoongesprek in het Nederlands? Oh ja, ik moest een meterstand doorgeven. Geen oogcontact, alleen stem. Mijn knieën trilden. Maar ik had mijn tekst vooraf geoefend. Aan het einde zei de vrouw aan de telefoon: "Helemaal goed, dank u." Toen hing ik op en sprong door de kamer. Ik zie het voor me. Bij mij was het de eerste uitnodiging voor een verjaardagsfeest. Ik begreep datum, tijd en adres. Ik nam zelfs de juiste taart mee. Vroeger had ik vast zout in plaats van suiker gekocht. Deze kleine overwinningen vormen samen een trap. Hoe hoger je klimt, hoe beter je het uitzicht ziet. En je merkt, ik heb weer controle over mijn leven. Ik kan vragen, ik kan begrijpen, ik kan kiezen. Precies. Mijn dagelijks leven werd lichter. De brievenbus maakte geen angst meer. Ik ging alleen naar de dokter. Ik kon eindelijk grappen begrijpen en lachen als iedereen lachte. Dat is een belangrijk moment. Humor begrijpen. Het laat zien dat je de cultuur raakt. Wat hielp jou daarbij? Eenvoudige comedyprogramma's. Ik keek ze met ondertitels. Eerst las ik, daarna luisterde ik. Op een dag had ik de tekst niet meer nodig. Ik oefende uitdrukkingen. Niet alleen losse woorden, maar kleine pakketjes zoals: natuurlijk, geen probleem, echt waar? Zo klink je meteen natuurlijker. Lieve luisteraars, kies deze week 3 uitdrukkingen en gebruik ze elke dag. Schrijf ze op post-its en plak ze op je scherm. Of op de koelkast. Eten motiveert altijd. Ha ha ha, klopt. Straks praten we over het moment dat Nederlands geen berg meer was, maar een gereedschap.
Blijf nieuwsgierig. Tot zo in het volgende deel. Jullie kunnen dit. De doorbraak. Daar zijn we weer. Nu komt het moment dat alles veranderde. Mijn persoonlijke doorbraak? Oh, ik ben benieuwd. Vertel. Nou, na ongeveer een jaar leren zocht ik een betere baan. Ik wilde van de horeca naar een kantoor. Er kwam een plek vrij als klantadviseur. Het bedrijf vroeg goede Nederlandse taal, telefoons, e-mails, alles in het Nederlands. Eerst twijfelde ik. Toen dacht ik, nu of nooit. Moedig. Hoe heb je je voorbereid? Ik schreef mogelijke vragen op. Waarom wil je bij ons werken? Wat zijn je sterke punten? Ik oefende de antwoorden hardop, steeds weer. Mijn tandempartner speelde baas. Hij stelde extra vragen. Ik raakte bezweet, maar dat had ik nodig. Oefenen onder stress. Goed idee. En toen kwam de dag? Ja. Ik vertrok vroeg, zodat ik niet te laat was. Bij de balie zei ik duidelijk mijn naam. De dame glimlachte. In de wachtkamer voelde ik mijn hart. Boem, boem, boem. Toen haalde de directeur mij op. We gingen zitten. Ze vroeg: vertel eens iets over jezelf. En plots stroomden de woorden. Ik sprak langzaam maar zeker. Ik stopte kort, zocht woorden, vond ze. Ik zag haar knikken. Na 20 minuten vroeg ze: kun je maandag beginnen? Ik dacht dat ik droomde. Wauw, dat is sterk. Je hebt de baan gekregen. Precies. Ik liep naar buiten, belde mijn moeder en huilde even. Niet van verdriet, maar van opluchting. Nederlands was geen monster meer, het was mijn gereedschap. Ik voel je blijdschap. Mijn doorbraak was bij de huisarts. Eerst nam ik altijd iemand mee, omdat ik de medische woorden niet kende. Op een dag was niemand vrij. Ik moest alleen gaan. In de wachtkamer weer dat snelle hart. De arts riep me binnen. Ze vroeg naar klachten, medicijnen, allergieën. En ik antwoordde. Ik beschreef pijn, duur, sterkte. Ze begreep alles. Aan het einde zei ze: jouw Nederlands is erg goed. Ik ging naar huis en danste in de gang. Het eerste gesprek zonder hulp, geweldig. Je voelt echte vrijheid. Ja, vrij, zelfstandig, volwassen. Ik kon mijn gezondheid zelf uitleggen. Dat geeft waardigheid. Lieve luisteraars, misschien wacht jullie doorbraak nog. Of misschien hadden jullie hem al. Schrijf het ons. Elk verhaal inspireert anderen. Juist. En onthoud, een doorbraak is geen magie. Hij groeit uit veel kleine stappen. Opeens merk je, de muur heeft een deur. Mooi gezegd. Ik herinner me mijn eerste grote telefoontje op de nieuwe baan. Een klant belde over een probleem met zijn rekening. Vroeger kreeg ik paniek. Nu haalde ik diep adem, luisterde, legde de oplossing uit. De klant bedankte, ik hing op en een collega klopte op mijn schouder. Dat voelt goed. Ik had een soortgelijk moment in het koor. We moesten een solo in het Nederlands zingen. Vroeger had ik nee gezegd, maar ik probeerde het. Na het optreden kwam applaus. Ik dacht, deze taal draagt mij, ik draag haar niet. Mooi beeld. Als taal je draagt, vlieg je. Ja, en soms val je even, maar je weet dat je weer kunt opstaan. Ik wil jullie een tip geven. Vier je doorbraken. Koop een ijsje, maak een foto, schrijf de datum op. Zo zie je later. Hier draaide mijn leven. Ik heb thuis een kleine doos. Daarin liggen bioscoopkaartjes, brieven, bonnetjes, allemaal in het Nederlands. Elk briefje is bewijs. Ik kan dit. Dat is prachtig. Mijn bewijs was het arbeidscontract. Ik heb het ingelijst. Marcus, denk jij dat er maar één grote doorbraak is, of meer? Meer. Taal is als bergwandelen. Je bereikt een top, ziet de volgende. Maar de eerste hoge plek laat zien, de weg is de moeite. Dat vind ik ook. Mijn doktersbezoek was een top. Daarna kwam het solo. Daarna de eerste grap die ik zelf maakte. Elke top brengt nieuw uitzicht en nieuw vertrouwen. Precies.
En soms glijd je uit en zak je wat lager. Maar je kent het pad. Lieve luisteraars, als jullie vandaag worstelen, denk aan jullie volgende top. Hij is er, ook als mist hem bedekt. Mooie woorden. Straks praten we over hoe Nederlands deuren opent, op werk en privé. Blijf erbij. We klimmen graag verder samen met jullie. Nederlands opent deuren. Welkom terug. Nu gaat het erom hoe Nederlands nieuwe deuren opent. Ja, taal brengt kansen. Werk, cultuur, privé. Laten we voorbeelden delen. Na mijn nieuwe baan veranderde veel. Ik verdiende beter. Ik kon een eigen woning zoeken. De makelaar sprak snel, maar ik begreep genoeg. Ik stelde vragen over het huurcontract. Vroeger durfde ik dat niet. Ik herinner me mijn eerste cursus. De lessen waren helemaal in het Nederlands. Thema was projectmanagement. Eerst was ik onzeker. Snel merkte ik dat ik kon volgen. Na afloop kreeg ik een promotie. Zonder Nederlands was dat nooit gebeurd. Top! Ook privé opent Nederlands deuren. Neem kerst. Mijn eerste bezoek aan een kerstmarkt was chaotisch. Later, met beter Nederlands, begreep ik de verhalen bij de kramen. Ik zong zelfs Stille Nacht mee, zonder blaadje. Ik hou van carnaval. Eerst dacht ik dat het alleen verkleed feest en muziek was. Met taal begreep ik de grappen in de optocht. Ik lachte met de mensen, niet alleen om hen. Humor verbindt. Pas maakte ik op kantoor een woordgrap. Iedereen lachte. Dat voelde als een ridderorde. Wat was de grap? Ik zei, waarom kunnen geesten slecht liegen? Omdat je dwars door hen heen kijkt. Simpel maar passend bij de vrijdagpauze. Haha, leuk. Humor toont echte integratie. Als collega's lachen, ben je binnen. Nog een voorbeeld. Bijscholing. Met Nederlands volgde ik online cursussen aan Nederlandse universiteiten. Daar leerde ik marketing. Nu werk ik aan een klein project. Taal is dus gereedschap voor dromen. Ik wilde altijd een boekenclub. Met vrienden startte ik er één, natuurlijk in het Nederlands. We kwamen maandelijks samen, dronken thee, bespraken romans. Mijn woordenschat groeide enorm. Dat klinkt gezellig. Door Nederlands leerde ik ook cultuurregels. Bijvoorbeeld hoe je beleefd blijft bij de gemeente. Dat spaart tijd en stress. Ja, zinnen als zou u misschien of zou het mogelijk zijn goud waard. Precies. Met zulke zinnen lijk je respectvol. Ambtenaren helpen dan vaak sneller. Nederlands hielp me ook bij techniek. Veel apparaten hebben Nederlandse handleidingen. Vroeger keek ik alleen naar plaatjes. Nu begrijp ik de tekst en vermijd fouten. Zo repareerde ik mijn fiets zelf. De video was in het Nederlands. Zonder taal had ik het wiel gesloopt. Taal bespaart geld. En ze brengt vrienden. Via een app vond ik een wandelgroep. We liepen zaterdags. Onderweg praten we over natuur, politiek, eten. Ik voelde me deel van de maatschappij. Je wint identiteit. Vroeger zei ik woon in Nederland. Nu zeg ik, Nederland is mijn thuis. Sterke zin. Een klein succes bij voetbal hielp mij. Ik legde een teamgenoot een tactiek uit in het Nederlands. Hij knikte en zei, goed plan. Daarna maakten we een doelpunt. Sport, werk, vrije tijd, alles profiteert. Lieve luisteraars, denk aan jullie voorbeelden. Welke deur ging al open? En welke deur wil je nog openen? Misschien een sollicitatie, een vriendschap, een hobby. Schrijf ons je doelen. Een openbaar doel motiveert meer. Klopt. Vergeet niet elke vooruitgang te vieren. Een koffie, een wandeling, een lied hard meezingen. Nederlands gaf mij ook trots. Als mijn familie belt, vertaal ik films voor hen. Ze staan verbaasd hoe vloeiend ik praat. Mijn oma vraagt nu om Nederlandse koekjesrecepten. Ik leg ze uit zonder woordenboek. Dat is zoet in dubbele zin. Haha, ja. Taal smaakt lekker. Kort gezegd, Nederlands verandert over leven in leven.
Het geeft kansen, vrienden, veiligheid en plezier. Dat vat het mooi samen. Straks kijken we terug en vergelijken vroeger en nu. Blijf luisteren. Ik kijk er naar uit. Vroeger en nu. Welkom terug. We maken nu balans op. Hoe was ons leven voor Nederlands en hoe is het vandaag? Een goede vergelijking. Vroeger voelde ik me vaak als een vis op het droge. Ik hapte naar lucht, dus naar woorden. Sterk beeld. Bij mij was het leven grijs. Alles was ruis, geen heldere zinnen. Boodschappen doen was een strijd. Brieven waren vijanden. Precies. De brievenbus maakte me bang. Ik leg de post vaak ongeopend weg. Nu open ik hem nieuwsgierig. Misschien zit er wel een uitnodiging in. Vroeger verborg ik me. In vergaderingen zei ik niets. Nu leid ik soms zelf de bespreking. De collega's luisteren. Vroeger, ik trok me terug omdat misverstanden pijnlijk waren. Nu, ik zoek gesprekken omdat ze leuk zijn. Vroeger kostte elk loket energie. Ik stond zwijgend bij het loket. Nu praat ik rustig met medewerkers. Ik vraag om oplossingen, niet om genade. Mooie zin. Vroeger was ik chaotisch bij de dokter. Nu neem ik recepten aan en begrijp doseringen. Mijn gezondheid ligt in mijn hand. Vroeger, vreemd. Nu, thuis. Heel simpel. Ik zie twee beelden. Eerst een persoon in het donker, alleen contouren. Dan dezelfde persoon in licht, kleurrijk en helder. Nederlands was de schakelaar. Voor mij maakte Nederlands van overleven een echt leven. Vroeger was het een tunnel. Nu een open weg met borden. Ik voel ook trots. Het gevoel iets moeilijks te hebben gedaan draagt mij naar nieuwe projecten. Luisteraars, misschien zitten jullie nog in de tunnel. De weg naar buiten is soms lang, maar het licht loont. Denk aan kleine plaatjes, een glimlach bij de kassa, een juist formulier, een grap die je begrijpt. Elke scène geeft kleur aan je leven. Ik herinner me de supermarkt waar ik brood niet kon uitspreken. Nu bespreek ik er ingrediënten voor een recept. Zelfde plek, nieuw ik. Of het station. Vroeger raakte ik verdwaald in het lawaai. Nu vraag ik anderen of ze hulp nodig hebben. Plots ben ik de gids. Dat toont groei. Als je kunt geven, heb je genoeg. Nederlands gaf ons waardigheid en een stem. We zijn geen toeschouwers meer, maar spelers. En medevormgevers. Ik stel ideeën op kantoor voor. Sommige worden uitgevoerd. Dat vervult mij. Mijn koor koos mij als spreekster. Ik organiseer optredens, schrijf mails en bel met organisatoren. Dat had ik vroeger niet durven dromen. Wat voel jij als je terugkijkt? Dankbaarheid. Voor leraren, vrienden, geduld en mijn eigen koppigheid. Ik ook. En verwondering hoe taal deuren, ramen en hele muren kan openen. Lieve luisteraars, maak vandaag een voor-nabeeld. Schrijf 3 zinnen over je leven voor Nederlands en 3 zinnen over nu. Je zult verbaasd zijn. Sta je nog aan het begin, beeld je dan je na in. Geef het kleur en detail. Dat beeld trekt je vooruit. En onthoud, elke dag telt. Ook de dag dat niets lukt, hij hoort bij het verhaal. Tot slot van dit hoofdstuk 1 korte zin die alles zegt. Nederlands heeft mijn leven helder gemaakt. Bij mij. Nederlands veranderde mij van toeschouwer tot hoofdfiguur. Sterke woorden. Straks naderen we het einde en vatten alles samen. Blijf erbij. We kijken uit naar het slot met jullie. Gemeenschappelijke noemer en samenvatting. Marcus, het valt me op dat we steeds bij 1 punt komen. Nederlands geeft kracht. Klopt. Of het nu werk, dokter of vrienden is, taal draagt ons.
En elke vooruitgang start met een kleine stap, toch? Precies. 1 woord, 1 zin, 1 gesprek. Zo groeit een nieuw leven. Ik denk dat onze luisteraars nu voelen dat de weg mogelijk is. Ja. Wij zijn het bewijs. Van 0 naar glimlachen in het dagelijks leven. Wat was voor jou de belangrijkste sleutel? Routine, humor of moed? Moeilijk kiezen. Maar zonder moed start er niets. Routine houdt daarna de motor draaiend. Zie ik ook zo. Humor maakt de weg lichter. Dus moed, routine, humor, onze drieklang. Mooi woord, drieklang. Misschien schrijven onze luisteraars het op. Goed idee. Snel recept voor succes. Moed geeft richting, routine brengt stappen, humor geeft lucht. Klinkt als muziek in mijn oren. En muziek past bij jouw koor. Haha, klopt. Marcus, dit voelt rond. Zullen we langzaam afsluiten? Graag. Je laatste zin was een mooie boog. Zal ik alles kort samenvatten? Doe dat alsjeblieft. Onze luisteraars houden van duidelijke punten. Oké, hier komt de samenvatting. We begonnen allebei in een diep gat. Geen Nederlands, veel onzekerheid. De eerste stap was een vaste keuze om te leren. Daarna kwam routine. Kleine dagelijkse blokken, boeken, muziek, gesprekken. Doorzettingsvermogen bracht kleine overwinningen, zoals een geslaagde bestelling of een grap begrijpen. Deze overwinningen vormden een trap. Op een dag kwam de doorbraak. Bij mij het sollicitatiegesprek, bij Lotte het doktersbezoek. Plots werd Nederlands van hindernis tot gereedschap. Met dat gereedschap gingen deuren open. Nieuwe banen, cursussen, vrienden, cultuur, humor. Het leven kreeg kleur. We zagen dat fouten normaal zijn en moed nodig blijft. Ons recept is dus: moed kweken, routine houden, humor bewaren. Iedereen kan dit pad lopen. Elke kleine actie brengt je dichter bij vrijheid en vreugde. Denk aan je eigen eerste overwinningen en vier ze. Dan groei je verder. Dat was ons verhaal in het kort. Dank je, Marcus. Dat vat alles duidelijk en motiverend samen. Uitklang en afscheid. Zo, beste luisteraars, we zijn aan het einde van deze aflevering gekomen. Ja, de tijd vloog voorbij. Het gesprek was open, eerlijk en heel persoonlijk. Ik vond het fijn om weer aan het begin te denken. Dat herinnert me eraan hoe ver we zijn gekomen. Voor mij was het net zo. Ik hoop dat onze reis jullie moed heeft gegeven. Zeker. Bedankt dat jullie ons je oren en je tijd gaven. We weten, tijd is kostbaar. Daarom zijn we extra blij dat jullie tot hier bleven. Misschien hadden jullie vandaag zelfs een klein aha-moment. Bewaar dat goed in je hart. Schrijf het gerust op. 1 zin op papier kan wonderen doen. Klopt. En als je wilt, schrijf ons daarover. We lezen elk bericht en waarderen elke stem. Samen leren is gewoon leuker. Jullie ervaringen verrijken ook ons. Lotte, bedankt voor het mooie gesprek. Jouw verhalen inspireren mij elke keer. Dank je, Marcus. Jouw energie werkt aanstekelijk en motiveert me om verder te groeien. Dan rest mij nog 1 ding te zeggen. Zorg goed voor jezelf, blijf nieuwsgierig en verlies nooit je humor. Precies. Kleine stappen brengen je ver. Geloof in jezelf en geef jezelf tijd. We kijken er naar uit als je ook bij de volgende aflevering weer inschakelt. Tot dan wensen we jullie veel kleine overwinningen in het dagelijks leven. Het gaat jullie goed en tot snel. Dag allemaal en een prachtige dag.